Toen Europa Park en Mack Rides Voltron ontwikkelden, wilden ze eigenlijk één ding bereiken. Het zou de allerbeste achtbaan van Europa en wellicht ver daarbuiten moeten zijn. En dat is er volgens mij wel redelijk gelukt. Het is ook wel logisch dat heel veel pretparken ook zo'n striker coaster wilden hebben. Waaronder Nigloland. En die kondigen vandaag iets heel bijzonders aan. En waar beter kunnen we een nieuwe attractie bekijken als waar die gemaakt wordt. We zijn hier in de Mack-fabriek, letterlijk tussen alle onderdelen. Geen idee wat het allemaal is. Maar daarvoor heb ik gelukkig Jurdan mee, want die krijgt een rondleiding door de fabriek heen. En ik ga hier achter in het testcentrum kijken, want hier zijn heel veel bijzondere attracties al bekend geworden. Zoals bijvoorbeeld E-Trainaline van Europa Park en die nieuwe coaster uit Nigloland. En het model staat hier achter. Nigloland is a beautiful French authentic theme park between a natural river and the valleys of Champagne vineyards. So yeah, it's a wonderful place. And sometimes you can find some themed rides here and there. And very soon, this one behind me. Why a striker coaster? Because at first sight, I wanted a wing coaster. And I looked for all the catalogs of the ride suppliers. And when I saw the striker train, it was the excellent, greatest quality ever. But in terms of operations, in terms of maintenance, and as we have also a Mack coaster Alpina Blitz, we can share some spare parts. So in a technical point of view, it was very important for the technical team. But I was thinking like the striker was missing something. So we decided to add this little baby, an additional bogie at the front, the zero car, the steam engine, and it looks more aggressive, a little bit mix of a train and a plane. So I kind of love it. And I'm passionate about trains in general. So I love roller coaster and trains, and then you end up with this. We hebben net gehoord wat de nieuwe plannen zijn van Nigloland. En wat heel bijzonder is, we krijgen nu een rondleiding door de fabriek van Mack Rides om te zien hoe ze bezig zijn met Niglolands nieuwe achtbaan. Mack doet natuurlijk alles in huis. De treinen, maar ook de trek. Dat gebeurt hier voor het grootste gedeelte in de fabriek in Waldkirch. We staan hier bij een van de watercoasters. En dit is de fiberglass, het vezelversterkte kunststof, waar de stoeltjes nog in komen. Als je nou meer wil weten over hoe dat precies gaat, hoe je dit maakt, check dan even onze video van Echtom. Die vezelversterkte kunststof bestaan eigenlijk uit twee delen. Het zijn dit soort matjes met de vezels zelf. Die leg je eigenlijk over een mal heen. En vervolgens komt daar een hars overheen. Dat rol je erin. En als dat dan uithardt, dan krijg je uiteindelijk de vorm van een boot of de voorkant van een trein of wat voor plastic onderdeel dan ook. Mack Rides doet in principe de volledige productie in huis. Dat geldt natuurlijk voor de track, maar ook voor de treinen. Nou, voor de track zie je hier mooi het basismateriaal. Dat zijn buizen van verschillende wanddiktes die we gaan gebruiken voor de looppijpen van de rails. En in de hal hierachter komen we dan uiteindelijk bij zo'n soort stuk baan uit. Hier zie je een van de eerste trackdelen van de nieuwe achtbaan in Nigloland. Dat maken van die track, dat komt nogal nauw. Je begint natuurlijk met de linker en de rechter railpijp en die wil je uiteindelijk op precies de juiste locatie hebben. Nou, wat maakt het nou zo moeilijk? Er zitten allemaal lasverbindingen in. En op het moment dat je gaat lassen, dan wordt het materiaal daar een beetje warm en het koelt weer af en het gaat allemaal krimpen. Dus de grote uitdaging zit erin dat je na afloop van het lassen een perfect gladde rails hebt. En dat is de grote uitdaging. Nou, hoe pak je dat aan? Ze zorgen eigenlijk eerst dat de linker en de rechter rail op voldoende afstand van elkaar zitten. Dat lassen ze eerst vast. En vervolgens komen hier alle dwarsverbindingen nog in, de ties. En hier bij Mack Rides hebben ze een speciale techniek in huis ontwikkeld.
waarmee ze die ties eigenlijk altijd precies op de juiste afmeting krijgen, zodat ze na het lassen precies goed zitten. We staan hier in een van de hallen van Mack Rides waar alle machining gebeurt. En daar maken we eigenlijk onderdelen voor met name de treinen. Uit massief materiaal, grote blokken staal, halen we materiaal weg. Dat gebeurt met deze computergestuurde machines hierachter. En zo eindig je bijvoorbeeld met een chassis van een trein waar helemaal geen lasnaden meer in zitten. Of bepaalde onderdelen van de wielbogies die echt op sterkte worden belast. En dat doen ze allemaal hier. Omdat je dus eigenlijk begint met een groot blok staal en daar haal je materiaal uit weg op die CNC-machines, eindig je met heel veel restmateriaal. Dus hier zie je allemaal staalsnippertjes die overblijven van dat proces. En het mooie hiervan is dat dit nog steeds heel goed materiaal is. Dus kun je heel makkelijk recyclen voor een volgende batch. Dus dit is nu restmateriaal van de treinen van Nigloland, maar dit eindigt weer in de treinen van een volgende achtbaan. Wat wel leuk is, de rondleiding gaat ook langs de opslag. En dat is eigenlijk wel ontzettend leuk omdat we heel veel onderdelen kunnen herkennen van achtbanen in het wild. Daar staan bijvoorbeeld allemaal reserve beugelstangen van de treinen van Bluefire of soortgelijke achtbanen. We hebben wheel carriers op de vloer en ook allerlei andere onderdelen die zie je hier gewoon op de stellingen liggen. De eerste stap voor het maken van de track is het op maat zagen van het buismateriaal. Dat gebeurt hier op deze zaag. Ze voeren het buismateriaal dat we buiten zagen liggen aan, zagen het op maat en dan gaat het hier naar de overkant. Een van de belangrijkste stappen in het maken van de track is vervolgens het buigen van de baan. Dat gebeurt hier achter op deze machine. We stoppen hier een stuk buis in en met behulp van deze 3 wielen kunnen we er een perfecte kromming in aanbrengen. Nou, dat kan eigenlijk maar alleen in het vlak van de machine. Dus op het moment dat je ook wil krommen uit het vlak, moet je die buis weer uithalen, een stukje draaien en er opnieuw instoppen. En zo krom je uiteindelijk in de 3D-ruimte. Omdat je uiteindelijk zeker wil weten dat de baan precies de juiste kromming hebt, hebben ze dit stukje gereedschap, een handige tool. Je kunt hiermee eigenlijk langs de baan gaan en met behulp van deze pin, die kan een beetje heen en weer bewegen, kun je de afstand meten tussen de 2 eindpunten en het midden. En daarmee kun je de kromming van elk stukje baan precies nameten. Ja, na het buigen van de railpijpen, dan gaat het natuurlijk ook nog om het maken van de ties en het in elkaar lassen van dat allemaal. En dat gebeurt eigenlijk nu achter de camera. Maar helaas, dat mogen we vandaag niet filmen. Mack Rides heeft een eigen in-house techniek ontwikkeld voor het op maat maken van de ties. En voor het lassen van de ties aan de railpijpen. Dat ziet er ontzettend geavanceerd uit. Maar dat houden ze liever geheim. Ja, je kunt je voorstellen dat met name voor het ontwikkelen van volledig nieuwe type attracties je natuurlijk ook prototypes wilt testen. Daarvoor hebben ze hier achter me flink wat ruimte. Je ziet eigenlijk 2 dingen boven elkaar gebouwd. Op de voorgrond het prototype, de testopstelling van Arthur the Ride, de Suspended Powered Coaster. En daarachter het prototype van de Rocking Boat Ride die naar Futusoscope is gegaan. De drop is hier getest. De splash is hier getest, maar ook het onderwater aandrijvingssysteem met de LIM-techniek hebben ze allemaal hier in het klein eerst getest voordat ze het echt gingen bouwen voor het park. Ja, hier staan we op het middenterrein van Mack Rides. Ruw materiaal, maar ook al wat trekonderdelen die achter zijn. Hier is dus die geheime hal met alle productie waar we niet binnenin mogen filmen. En daar in de verte, daar zitten de kantoren, de beginnende kantoren. Onder andere natuurlijk van vriend van de show, Stefan Al. Die heeft de layout gemaakt van deze coaster voor Nigloland. En we vroegen aan hem waar nou de belangrijkste uitdagingen in zaten bij dit ontwerp. New for 2027 rollercoaster layout for Nigloland. It's the second striker coaster that we built. It's this time a shuttle coaster, a purely shuttle coaster. We have 2 spikes, one towards the back and one towards the front. And basically we have the same operation than on the Power Splash in Walibi Belgium, where there's a turntable switch functioning also as the station. And then we turn the switch by 180 degrees to get the train onto the track, do a whole revolution of the shuttle coaster layout, and then basically go back. Operating with 2 trains, so a theoretical capacity of just over 750 people per hour.
with those two train operations. Specifically for the Nigloland layout, this was a very close cooperation between Nigloland and Mack Rides, and actually a very good friend of Rodolphe Gelis, the owner of Nigloland, Frédéric Pastuchak, came up with the first layout. He basically did a no limits tool model and sent it to us, and we basically used that model and refined it a little bit. But the original layout really comes from Frédéric Pastuchak, which we only detailed out basically. So every contributions really have to go to him. We only did the final detailing of the layout. De familie Mack is natuurlijk al een bekende naam in de pretparkbranche voor meerdere generaties. En ik sta nu wel bij een stukje pretparkgeschiedenis hoor. We staan hier in de tuin van het huis van Frans Mack, de oprichter van Europa Park. Het huis staat op het terrein waar de Mack-fabriek omheen is gebouwd. En sinds het overlijden van Frans wordt het nog steeds gebruikt door Mack Rides. Er is in de woonkamer een grote vergaderruimte gemaakt en hier worden eigenlijk de meeste contracten getekend voor de nieuwe attracties van Mack Rides. Het huis is nog helemaal in de oorspronkelijke staat zoals het in de tijd van Frans Mack was. Ja, en dit is dan toch wel een heel bijzonder moment voor mij persoonlijk. Ik zit hier op de kruk aan de tekentafel van waar Frans Mack de eerste ontwerpen van hun kermisattracties en achtbanen heeft gemaakt. Dat ging vroeger met de liniaal en met de hand. Hele andere tijden, maar dit is toch wel een stukje pretpark- en achtbaangeschiedenis. Terwijl het projectteam hier nu geniet van dit mooie moment, willen wij natuurlijk Nigloland ontzettend bedanken voor deze uitnodiging. We gaan gewoon eens proberen om te kijken of wij dit ook kunnen zien bij de opening, want het ziet er wel ontzettend vet uit. En die rondleiding hier in die Mack-fabriek, toch een beetje zo'n kleine Danny die dan ineens heel erg blij wordt van die snoepwinkel die je hier ziet. In ieder geval, vond je dit nou een leuke video? Doe dan je duimpje omhoog. Vond je onze filmkunst goed? Jurnan staat nu achter de camera, ook uniek. Blijf ons vooral volgen voor nog meer unieke content. En ik zeg tot de volgende Team Park Science. Doei doei!